Nu ja, de hoogwatergeul die doet zijn werk. Maar eerst even naar iets wat ook tegen het hoogwater beschermt. Wat heel veel mensen kennen, heel simpel, een dijk. Ja, klopt, een dijk. Na het hoogwater van 93 en 95, toen moesten we iets. En toen is er eigenlijk in allerijl zijn er spoeddijken aangelegd. En spoeddijken, die werden gewoon pal langs de Maas aangelegd. En toen dacht men, dat is veilig, want we hebben dijken. En omdat dat met zo'n haas is gebeurd, die spoeddijken, zijn die dijken ook daadwerkelijk eigenlijk te laag neergelegd, maar ook op de verkeerde plek neergelegd. Ja. Ze zijn eigenlijk te dicht op de rivier gelegd. Ja, dan wordt het smal en dan krijg je nog ergens problemen. Dan worden ze smal en ja, precies dat. Dus wat wij eigenlijk nu zien is dat bijvoorbeeld bij de hoogwatergeul, daar wordt ruimte gegraven voor de Maas. En dat is een hele grote landschappelijke ingreep. Maar wat we nu tegenwoordig zien is dat je met vele kleinere en subtielere landschappelijke ingrepen de Maas meer ruimte kan geven. Ja, precies. Subtieler dan wat nu hier ligt, zeg je. Dus deze dijk, wat gebeurt daarmee dan? Deze dijk gaat dadelijk ongeveer 40 meter naar die kant toe. Die gaat eigenlijk de weg volgen daar. Waardoor de Maas krijgt veel meer ruimte. En de dijk wordt ook wat opgehoogd. Want eigenlijk het adagium van meer ruimte voor de Maas creëren. Daar denken we nu ook aan. Je kan beter zeg maar, de plekken die je wil beschermen soort van omdijken. In plaats van bij de Maas alleen maar gewoon lijnrecht langs de rivier zeg maar, dijken aan te leggen. Je had het over de natuur, dat is heel belangrijk. Dan wordt dan ook bij deze verandering wel heel goed bij nagedacht, denk ik. Hè? Jazeker, want je hebt meer ruimte voor de Maas. Daardoor krijg je meer veiligheid, want we hebben minder kans op hoogwater. En je krijgt meer, zo zie je krijgt meer natuurontwikkeling. Want dit wordt eigenlijk een heel mooi natuurgebied met de dijk die daar ligt. Ja. En wat daar ook nog wel een mooie toevoeging aan is, deze dijk, je ziet het nu niet. Maar deze dijk is dus een heel bloemrijke en kruidenrijke dijk. De Zodes, die gaan wij soort van afgraven. Dus de kruidenrijke en bloemrijke Zodes, die gaan we apart leggen. En als de dijk dadelijk verplaatst is, dan gaan we de Zodes weer terugleggen. Dus dat we zeg maar, hier zeg maar, dat hele mooie bloemrijke pracht, dat houden we dus. We gaan nu er veel meer naartoe dat we de plekken die we willen beschermen, die gaan we zeg maar, omdijken. Dus dat zie je hier in Arsen. Het centrum wordt echt omdijkt en deze leggen we dus iets meer die kant op, deze dijk. Waardoor men er ook meer ruimte krijgt. En wat je stroomopwaarts ziet bij Ooijewansum, dat is daar een goed voorbeeld van. Daar wordt Ooijewansum is gewoon omdijkt. Dus dat is gewoon omringd met dijken. Waardoor we die plek gewoon beschermen. En dat de Maas kan daar gewoon omheen kan men gewoon uitstromen bij hoogwater. Waardoor je dus nog meer ruimte krijgt voor de Maas. Meer ruimte voor natuur. En je houdt gewoon droge voeten als mens zijnde.